Internet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theatershow, Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Skoos Kroger, bekend van Den Boyfu Bakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot 10:30 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé de Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theatershow in Wie-Egekerkie, Krommehoekstraat 136, 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out! That is the Africa beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Recentelijk was er een persconferentie over dat van de armoedegrens. Er is een heleboel uitleg gegeven, iets duidelijker geworden voor de gemeenschap. Heeft u nog wat reacties gekregen vanuit de gemeenschap over zaken die nog misschien onduidelijk zijn? Nee, ik denk dat de uitleg tijdens de persbriefing duidelijk was. Ik denk dat het grootste misverstand lag in het feit dat mensen dachten dat die 7.337 was voor een heel gezin. Terwijl het bestemd was voor één persoon, één huishouden. En dat is dan verduidelijkt geworden door de voorzitter van de werkgroep. Blijkt het nog dat bedrijven dus onder die grens blijven? Want we hebben ook wat klachten gekregen vanuit de gemeenschap dat bepaalde bedrijven die mensen toch wat minder betalen dan ze dus wettelijk moeten betalen. Wat hebben jullie binnengekregen als klachten? Wel,
dat mensen of bedrijven minder betalen dan het minimumloon. Die klachten hebben we ook gekregen. Arbeidsinspecties zijn ook op uitgegaan om die te onderzoeken. En nogmaals, ik heb het een paar weken terug gezegd. Als mensen vinden dat ze minder dan het minimumloon betaald worden, dan moeten ze een klacht indienen bij arbeidsinspectie, zodat die onderzocht kan worden. En mocht blijken dat de werkgever inderdaad minder dan het minimumloon niet betaalt, dan gaat de loonsvordering plaatsvinden, wat inhoudt dat het achterstallige loon alsnog uitbetaald zou moeten worden. En dit is aanleiding voor jullie als ministerie nu, minister, om bijvoorbeeld wat te doen. Nu de armoedegrens per individu is vastgesteld. Dit is aanleiding voor jullie wat om bijvoorbeeld nu aan minimumuurloon te gaan sleutelen? De loonraad is nu bezig met het minimumuurloon. Er gaat een advies daaromtrent komen. Het vorige minimumuurloon was gebaseerd op de armoedegrens van 2023. Dus daarom is ook de armoedegrensbepaling zo cruciaal. Omdat op basis daarvan de loonraad verder kan gaan om te kijken als er wat voor advies gaan geven voor wat betreft het minimumloon. En wanneer zou dat dan officieel moeten zijn? Binnen 2 maanden, anderhalve maand nu, moet de loonraad geadviseerd hebben. En het zou dan hoger gaan liggen dan het huidige bedrag? De verwachting is niet dat het hoger zal zijn. Omdat nogmaals, het minimumloon is gebaseerd op de armoedegrens. De armoedegrens is gedaald. Dus de verwachting van mij, vooruitlopend op advies van de Nationale Loonraad, is dat we toch wel status quo kunnen verwachten voor wat betreft het minimumloon. En de aspecten, welke dus criteria welke worden meegenomen bij het vaststellen van zo'n armoedegrens, wat is dat bijvoorbeeld? Zoals aangegeven door de voorzitter van de werkgroep, men gaat uit van een basispakket voor wat betreft voeding, maar ook niet voedingsproducten. Daarin zitten zaken als gezondheid, we kunnen gaan naar restaurant, transport, utilities zitten er ook in. Dus het is een pakket bestaande uit goederen en niet goederen, voedingsstoffen en niet voedingsstoffen, waarmee je een persoon toch wel moet kunnen overleven. En wat is de conclusie die we dus mogen trekken, minister, met zo'n hoog bedrag als armoedegrens? En de enige conclusie wat je kan trekken op basis van een bepaalde armoedegrens is dat het bedrag dat nodig is om minimaal te overleven. Het geeft niet aan hoeveel mensen beneden de grens zijn. Het geeft niet aan hoeveel mensen boven de grens zijn. De enige conclusie die je kan trekken is van dat dit het bedrag is wat één persoon nodig heeft om te kunnen overleven in Suriname op dit moment. En wat vindt u zelf? Dat het aan de hoge kant ligt? Wel, het bedrag is geleidelijk aangeklommen de afgelopen jaren, toch? Dus vorig jaar was het 700-396. Het is nu enigszins gedaald, omdat inflatie, zoals u weet, is de inflatie het afgelopen jaar afgenomen. Dus er zijn een aantal factoren die de armoedegrens kunnen beïnvloeden. Ja, en dat is een handvat voor wie allemaal, wanneer dat nu is dat vastgesteld, voor wie is dat allemaal een handvat nu? Wel, het is een handvat voor de regering, toch? Want de regering kan op basis van de armoedegrens een beleid gaan vaststellen. Als het gaat bijvoorbeeld om sociale uitkeringen. Maar nogmaals, wij als AWJ hebben de armoedegrens nodig, omdat het toch wel input is voor het vaststellen van het minimumuurloon. Ja. En we hebben bezorgdheid ook gehoord van de minister van Financiën over een aantal ministeries die toch wat stukken hebben ingediend, welke meer toch te maken hebben aan de kant van de uitbetaling van salarissen. Uw ministerie valt ook daaronder. Nee, ik denk niet dat mijn ministerie issues heeft voor wat betreft uitbetalen van salarissen. Ja. Overuren, salarissen, vooral in deze periode. Op arbeid worden er weinig overuren gemaakt. Als er overuren worden gemaakt, dan zijn het met de arbeidsinspecteur, de afdeling voorlichting en incidenteel andere medewerkers die overuren maken. Maar
zoals we hebben gekend op andere ministeries, dat kennen we op arbeidsdienst. We zien dus dat buitenland worden aangetrokken in de Cubaan Filipijnen op goedkoop werkkracht. Wordt gereguleerd door die ministerie. Wat is de verandering op van Wel, het ministerie is belast met de uitvoering van de wet vreemdelingen, werkvergunning vreemdelingen. Dat is dat elke vreemdeling die in Suriname werkt, of beter gezegd in loondienst is van een bedrijf of werkgever, voor die persoon is een werkvergunning nodig. We gaan de controle in de komende periode opvoeren en bedrijven die zich schuldig maken aan het in dienst nemen van mensen zonder werkvergunning, die zullen dan behoed worden. We hebben het vaker gestrest, niet mag. En als mensen niet luisteren, dan moet je soms optreden. die vaker gevallen van de afgelopen periode? We hebben wel vaker rapportages gehad. Ook bij reguliere controles van arbeidsinspectie is gebleken dat er mensen waren die zonder werkvergunning werkten. Vorig jaar heeft de arbeidsinspectie bijvoorbeeld de casino's gecontroleerd. Daar hadden we een aantal gevallen. We hebben de mensen toen de gelegenheid gegeven om te reguleren. En als we weer gaan checken en het is niet gebeurd, dan gaan we moeten optreden. Dan staat de arbeidsmarkt onder een bepaalde druk met de komst van deze vreemdelingen. We hebben te maken met een zeer vreemde arbeidsmarkt, om het zo uit te drukken. Want ik heb al eerder aangegeven, we merken dat er toch wel een trend is dat Surinamers bepaalde beroepen of jobs niet meer willen vervullen. En willen ondernemers en bedrijven draaiende houden. Dan zullen ze toch moeten uitkijken naar andere arbeidskrachten om die job te vervullen. Dank u wel. Oké, graag. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. No horno blu, tambri binu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana,